أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Na het reciteren van de Tashahhud, Ta'awuz en Suratul Fatiha verklaarde Hazrat Khalifatul Masih V. Er werden verslagen verteld over de veroveringen die plaatsvonden in de tijd van Hazrat Umar radiyallahu ta'ala anhu. Allama Shibli Nomani was een biograaf die heeft geschreven over het leven en karakter van Hazrat Umar. Terwijl hij de omstandigheden en redenen voor de veroveringen van Hazrat Umar vermeldt, schrijft hij: elke historicus zou zich afvragen hoe een handvol woestijnbewoners erin slaagden het Perzische en Byzantijnse Rijk omver te werpen. Was dit een uitzonderlijke gebeurtenis in de geschiedenis van de wereld? En wat waren de omstandigheden waarin dit gebeurde? Zijn deze gebeurtenissen te vergelijken met de veroveringen van Alexander de Grote en Genghis Khan? Hoeveel invloed had de leiding van het Khilafat op wat er werd bereikt? Ik wil deze vragen nu beantwoorden. Maar eerst moet de omvang en de breedte van de Faruqi-veroveringen worden samengevat. De totale oppervlakte van het land veroverd door Hazrat Umar bedroeg 2.251.030 vierkante mijl, zich uitstrekkend 1036 mijl ten noorden van Mekka, 1087 mijl naar het oosten en 483 mijl naar het zuiden. Dit zijn de resultaten van de veroveringen van Hazrat Umar alleen, die een periode van iets meer dan 10 jaar omspannen. Deze korte historische achtergrond die zojuist is genoemd, is noodzakelijk om deze veroveringen te begrijpen. Niettemin zal ik de gedachten van Europese historici over deze veroveringen vermelden. Wat het antwoord op de eerste vraag betreft, zeggen de Europese historici dat zowel het Perzische als het Byzantijnse Rijk reeds begonnen waren in verval te raken en het hoogtepunt voorbij waren van wat zij reeds bereikt hadden. Zoals de wet van de natuur voorschrijft, waren zij gedoemd te vallen. Maulana Shibli Nomani zegt verder: na de heerschappij van Khusro II viel het bestuurssysteem in Perzië uiteen, omdat er niemand was die bekwaam was om te leiden. Hooggeplaatste ambtenaren en leden van de regering begonnen samen te zweren, waardoor er een voortdurende verandering in leiderschap was. In een tijdspanne van 3 tot 4 jaar wisselde de heerser tussen 6 en 7 verschillende machthebbers. Een andere reden, zoals gepresenteerd door Europese historici,
is dat voor de heerschappij van koning Noshirwan de Mazdakitische, die neigde naar atheïsme en ongeloof, grote invloed uitoefende. Hun ideologie was dat alle harten gezuiverd moesten worden van egoïsme en andere vijandigheden, en dat alle bezittingen waartoe zij ook vrouwen rekenden, als gemeenschappelijk bezit moesten worden beschouwd. Dit alles ter wille van de zuivering van de godsdienst. Met andere woorden, er werd geen respect en achting aan vrouwen gegeven. Dit was het standpunt van deze factie, en voor sommigen was dit een collectief plan om het Zoroastrische geloof te hervormen en te zuiveren. Koning Noshirwan slaagde erin deze opkomende factie te onderdrukken door het gebruik van het zwaard, maar was niet in staat haar uit te schakelen. Toen de moslims Perzië kwamen veroveren, beschouwde deze secte de moslims als hun medestanders, omdat de moslims zich met geen enkele godsdienst bemoeiden. Dit is het standpunt van de Europese historici. Hij schrijft verder: onder de christenen was er de Nestoriaanse secte die moeilijk onderdak kon vinden onder een andere heersende regering. Ook zij zochten hun toevlucht onder de heerschappij van de moslims tegen de wreedheid van hun tegenstanders. Het resultaat was dat de moslims moeiteloos de samenwerking en het begrip van twee grote secten verwierven. De Byzantijnse heerschappij was al aan het verdorren en er waren veel interne geschillen onder de christenen in die tijd. Omdat hun bestuurssysteem sterk door de godsdienst was beïnvloed, tasten de interne geschillen niet alleen de religieuze ideologie aan, maar verzwakten zij ook het rijk. Allama Shibli Nomani weerlegt deze standpunten van de Europese historici en schrijft: hoewel de antwoorden van de Europese historici niet geheel van waarheid gespeend zijn, is het een poging om de scheuren te verdoezelen. Wat een duidelijke eigenschap is van de Europese schrijvers. Ongetwijfeld waren de Perzische en Byzantijnse rijken van hun machtspunt gevallen. Maar dat betekende eenvoudigweg dat zij niet in staat waren de tegenstand van een machtige en krachtige natie te weerstaan. Het betekende helemaal niet dat zij zouden bezwijken tegen de ongeorganiseerde en slecht uitgeruste Arabieren. De Byzantijnen en Perzen waren experts in de kunst van het oorlog voeren. Vele boeken die in Griekenland over de krijgskunst zijn geschreven en die nu nog bestaan, waren bij de Byzantijnen lange tijd in praktijk gebracht. Hun proviand was overvloedig. Hun uitrusting was overbodig. Hun oorlogswapens waren zeer gevarieerd. Hun leger werd niet kleiner in aantal. En bovenal, zij hoefden geen grenzen over te steken om te vechten, maar moesten in hun vaderland blijven, in hun eigen forten en loopgraven en hun natie verdedigen. Vlak voor de moslimbezetting en tijdens het bewind van Khosrow Perwez was Iran op het hoogtepunt van zijn glorie. In die tijd viel Keizer aan en veroverde bij elke aanval landstreken, die uiteindelijk helemaal doordrongen tot Isfahan. De door de Perzen veroverde gebieden van Syrië werden terugveroverd en het bestuur kreeg een nieuwe orde en organisatie. Algemeen wordt erkend dat het Perzische Rijk grote macht bezat tot de regering van Khosrow Perwez. Er zijn slechts 3 à 4 jaar die de dood van Khosrow Perwez scheiden van de mosliminvasie. Hoe is het mogelijk dat zo'n oude en machtige natie in zo'n korte tijd zo zwak wordt? Uiteraard zou de organisatie enigszins verstoord zijn door de veelvuldige wisseling van de leiding, maar omdat de schatkist, het leger en de inkomsten niet achteruit gingen, kon Yazdagerd, toen hij aan de macht kwam, het rijk in zijn oude glorie herstellen, samen met de hulp van de ambtenaren die hervorming wensten. De Mazdakitische secte was in die tijd in Iran aanwezig, maar er is geen enkel historisch verslag over enige hulp die van hen is ontvangen. Dat wil zeggen, de moslims ontvingen geen hulp van hen. Evenzo werd er geen hulp ontvangen van de Nestoriaanse secte.
De Nestoriaanse secte van het christendom geloofde dat Jezus zowel de menselijke als de goddelijke natuur afzonderlijk belichaamde. De Europese historici hebben zelf niet aangegeven welke invloed de religieuze verschillen in het christendom hebben gehad op de gebeurtenissen. Onderzoek nu de toestand van de Arabieren in tegenstelling hiermee. De moslimstrijdkrachten die vochten in Egypte, Iran en in de oorlogen tussen de Byzantijnen waren nooit in totaal 100.000 man groot. Zij waren zo onbekend met de kunst van het oorlogvoeren dat Jarmouk het eerste slagveld was waar de Arabieren hun troepen opstelden in de Tabia-formatie. Tabia was een gevechtsformatie waarin de opperbevelhebber of koning die het leger aanvoerde zich in het midden van al zijn strijdkrachten bevond. Dit staat bekend als de Tabia-formatie. De essentiële uitrusting die elke Perzische soldaat in de strijd moest dragen omvatte een helm, maaienkolder, chilta, kledingstukken van ijzer of staal, joshan of geplateerd pantser, een soort harnas, baktar, set van 4 ijzeren of stalen platen die op de borst, rug en dijen werden gedragen, stalen handschoenen, een metalen vizier, een gezichtsbedekking of vizier gemaakt van metalen ringen bevestigd aan de helm, en schoeisel. In vergelijking daarmee droegen de Arabieren alleen een harnas, waarvan het grootste deel van leer was gemaakt. De tegenstanders hadden al hun beschermende uitrusting van metaal, terwijl het weinig dat de Arabieren bezaten van leer was gemaakt. Zelfs hun zadelstijgbeugels waren van hout in plaats van metaal. Van de wapens die in de oorlogsvoering werden gebruikt, kenden de Arabieren geen gors of kamand. Gors is de naam van een wapen dat van boven rond is en aan de onderkant een handvat heeft. Het wordt gebruikt om de hoofden van de vijand te slaan. Kamand is een lasso of een net of een strop. De Arabieren gebruikten pijlen, maar die waren zo klein en inferieur dat de Iraniërs tijdens de slag van Qadsiya, toen zij voor het eerst de pijlen van de Arabieren zagen, dachten dat het een grote naald of een spil was. De moslimgeleerde schrijft over de werkelijke redenen. Naar mijn mening is het werkelijke antwoord op deze vraag dat in die dagen, dankzij de zegeningen van de heilige profeet sallallahu alayhi wasallam, de moslims een gevoel van passie, vastberadenheid, doorzettingsvermogen en moed hadden ontwikkeld, dat door Hazrat Umar verder werd versterkt en aangescherpt. Het bereikte zo'n niveau dat zelfs op het hoogtepunt van hun macht de Byzantijnse en Perzische rijken geen tegenstand aan hen konden bieden. Er zijn echter bijkomende factoren die niet hebben geholpen bij de veroveringen, maar wel bij het vestigen van de regering. De voornaamste factor is de waarachtigheid en eerlijkheid van de moslims. Welke plaats ook door de moslims werd veroverd, de mensen waren zo onder de indruk van de eerlijkheid en waarachtigheid van de moslims, dat zij, ondanks verschil van godsdienst, niet wilden dat er een eind kwam aan de moslimheerschappij. Voor de slag van Jarmouk, toen de moslims zich uit de provincies van Syrië vertrokken, riep de christelijke bevolking uit: moge God jullie terugbrengen naar deze landen. De Joden grepen naar de Torah en verklaarden: zolang wij leven, kan de keizer hier nooit heersen. De Byzantijnse overheersing in de Levant en Egypte was onderdrukkend. Toen de Byzantijnen tegenover de moslims kwamen te staan, deden zij dat daarom op basis van de kracht van hun leger en staat. Hun onderdanen waren niet met hen. Toen de moslims de macht van de staat verpletterden, was de weg vrij en was er niets meer dat hen tegenhield. Dat wil zeggen, er was geen tegenstand van de Byzantijnse onderdanen. De toestand in Perzië was echter enigszins anders. Onder de koning waren er machtige gouverneurs die regeerden over grote gebieden en provincies. Zij streden niet voor hun rijk, maar voor hun eigen heerschappij. Dit was de reden dat de moslims, ondanks het verslaan van de troon van het rijk, bij elke stap in Perzië op hindernissen stuitten. Maar de algemene bevolking daar werd ook sterk beïnvloed door de moslims. En na het veroveren van de landen zouden zij sterk helpen bij het vestigen van de regering. Een andere grote factor was dat de moslims eerst Syrië en Irak binnenvielen. En beide gebieden bevatten een grote bevolking van Arabieren. In Syrië waren de gouverneurs van Damascus de Ghassaniden,
die los onder het invloed van de keizer stonden. In werkelijkheid was de heersende familie in Irak de Lakhmi-stam, maar zij betaalden landbelasting aan Khosrow. Hoewel deze Arabieren christenen waren geworden en zich aanvankelijk tegen de moslims keerden, is de band van eenzelfde natie iets dat niet kan worden genegeerd. De vooraanstaande stamhoofden van Irak werden snel moslim en nadat zij de islam hadden aanvaard, werden zij de steun en toeverlaat van de moslims. In Syrië aanvaarden de Arabieren uiteindelijk de islam en bevrijden zich van de Byzantijnse bezetting. Het zou hoogst ongepast zijn om Alexander en Genghis enzovoort te noemen. Ongetwijfeld hebben beiden grote overwinningen behaald, maar hoe? Door hongersnood, wreedheid en massamoorden. Iedereen weet van Genghis Khan. Als we vergelijken met de veroveringen van Alexander. Toen Alexander een stad in Syrië veroverde, omdat het volk zich lange tijd verzette, gaf hij een algemene toestemming om iedereen te doden. De hoofden van 1000 inwoners werden opgehangen aan de buitenmuur van de stad. Daarnaast verkocht hij 30.000 mannen en vrouwen die daar woonden in slavernij. Geen enkele persoon van de oude bewoners of van hen die in vrijheid wensten te leven, werd gespaard. Evenzo doodde hij bij de verovering van Issachar in Perzië alle mannen. Issachar was een oude stad van Perzië. Er waren soortgelijke andere genadeloze daden door hem gepleegd, namelijk door Alexander de Grote. Hoe kan men dan ooit deze veroveringen vergelijken met die van de moslims? Het is wel bekend dat onderdrukking en onrechtvaardigheid een keizerrijk ten val kunnen brengen. Dit is het geval omdat onderdrukking en wreedheid niet eeuwig kunnen duren. Zo hebben ook de rijken van Alexander en Genghis niet lang stand gehouden. Dergelijke genadeloze moordpartijen blijken echter effectief te zijn om onmiddellijk resultaat te boeken, waardoor hele landen zijn onderworpen. Omdat een groot deel van de bevolking wordt gedood, is er geen gevaar voor opstand of rebellie. Het is om deze reden dat Genghis, Nabukadnezar, Timur, Nader Shah en andere grote veroveraars allen wreed en brutaal waren. Maar in de veroveringen van Hazrat Umar werd nooit de wet overtreden, noch enig onrecht begaan. Laat staan een algemene toestemming om de mannen te doden. Zelfs het omhakken van een boom was niet toegestaan. Kinderen of ouderen werden nooit kwaad gedaan. Met uitzondering van het slagveld mocht niemand gedood worden. Namelijk, een persoon mocht alleen op het slagveld gedood worden en verder niet. Een vertrouwensbreuk of bedrog tegen de vijand was niet toegestaan. De bevelhebbers kregen strikte instructies dat wanneer zij ten strijde trokken, zij geen bedrog mochten gebruiken. De lichamen van de doden niet mochten verminkt worden, kinderen geen kwaad mochten worden aangedaan en dat zij openlijk moesten vechten. Bovendien werden de mensen die de islamitische heerschappij aanvaarden, maar vervolgens in opstand kwamen, aan hun verdrag herinnerd en vergeven. In zoverre dat de mensen van Arbaces tot 3 maal toe van hun verdragen afbaalden. Arbaces was een stad nabij de grenzen van Syrië, die grensde aan Klein-Azië. Dus het meeste wat hij deed was hen verbannen, maar zij werden betaald in ruil voor de rijkdommen die zij verloren. Hij schrijft verder: als de Joden van Geber verbannen werden vanwege hun opruiing en rebellie, werden zij gecompenseerd voor het land dat zij verloren hadden, en er werd aan alle provincies geschreven dat waar de Joden ook passeren, zij geholpen moeten worden. Waar zij zich ook vestigen in een stad, jizya mag niet worden genomen van hen voor een jaar. Vervolgens schrijft hij: de mensen die zeggen dat er in de geschiedenis veel andere veroveraars waren, die vergelijkbare grote prestaties hebben verricht als Hazrat Umar, moeten maar eens aantonen welke heerser ook maar een centimeter vijandelijk land veroverde, met hetzelfde niveau van voorzorgsmaatregelen en welwillendheid.
Bovendien waren Alexander, Genghis enzovoort fysiek aanwezig in elke veldslag en leidden zij het leger als opperbevelhebber in elke fase. Dit betekende dat het leger niet alleen een ervaren opperbevelhebber bij de hand had, maar dat het ook moed zou vatten en dat het een natuurlijke ijver zou hebben om zich op te offeren voor zijn meester. Maar gedurende de gehele duur van zijn kalifaat zette Hazrat Umar niet eenmaals een voet op het slagveld. Zijn legers waren op verschillende fronten bezig, maar de teugels van het leger waren in de handen van Hazrat Umar. Een ander opmerkelijk en wezenlijk verschil was dat de veroveringen van Alexander en anderen waren als die van een voorbijtrekkende volk. Het kwam plotseling en vertrok dan weer. Zij vestigden nooit een georganiseerde regering. Echter, het onderscheid van de landen veroverd door Hazrat Umar is dat zelfs na het verstrijken van 1300 jaar zij vandaag de dag nog steeds onder islamitisch bestuur bestaan. En vanaf de tijd van Hazrat Umar werd alle structuur en organisatie van het land vastgesteld. Vervolgens, verwijzend naar de rol van Hazrat Umar in deze veroveringen, schrijft Shibli Nomani: het antwoord op de laatste vraag is dat volgens het populaire geloof de kalief niet veel rol speelde in de veroveringen. In feite was het de passie en vastberadenheid van het volk in die tijd. Hij schrijft verder: dit is een mening die naar mijn mening volledig onjuist is. Dat wil zeggen, de bewering dat de kalief niets te maken had met de veroveringen. Dezelfde moslims waren aanwezig in de tijd van Hazrat Osman en Hazrat Ali. Maar wat was het resultaat? Ongetwijfeld zijn hartstocht en macht boeiende kwaliteiten, maar deze kwaliteiten kunnen alleen nuttig zijn wanneer de persoon die het bevel voert even krachtig en machtig is. Er is geen behoefte aan speculaties of gissingen. De feiten zijn voldoende om de zaak te beslissen. Na het analyseren van de details van de veroveringen wordt het duidelijk dat het moslimleger als een marionet was die bewoog en toesloeg volgens de instructies van Hazrat Umar. En de orde en ordening van het leger was te danken aan de speciale administratie en planning van Hazrat Umar. Hazrat Umar hield zelf toezicht op alle zaken zoals het regelen van het leger, het opleiden van het leger, het formeren van kazernes, het trainen van paarden, het beschermen van forten, het bevelen om aan te vallen afhankelijk van het warme of koude weer, het organiseren van het systeem van bewaking, het kiezen van de commandanten voor het leger, het gebruiken van wapens die forten konden breken, het instellen van hen met een dergelijke macht en autoriteit was een eigenschap van Hazrat Umar. Bij de verovering van Irak vervulde Hazrat Umar zelf taken alsof hij de opperbevelhebber was. Wanneer het leger uit Medina zou vertrekken, zou hij elke stap van de weg markeren. In feite zou hij de gehele route schetsen, welke weg zij moesten nemen en wat te doen op welke plaats. In overeenstemming hiermee zou hij schriftelijke instructies sturen. Toen het leger Qadisiyah bereikte, vroeg hij om een kaart van het gebied en rangschikte de gelederen van het leger aan de hand daarvan. Iedere commandant handelde volgens de speciale instructies van Hazrat Umar. Als men de details van de campagnes van de moslims in Irak uit Tariq al-Tabari bestudeert, zal het duidelijk worden dat een deskundige opperbevelhebber ver weg zat om het leger door de strijd te leiden, en dat alles wat gebeurde, gebeurde op grond van zijn instructies. Van de oorlogen die in een tijdsbestek van 10 jaar werden uitgevochten, was ofwel de slag van Nahawand het gevaarlijkst, toen de Iraniërs opperhoofden door de provincies van Perzië stuurden om hen op te hitsen, en een machtig leger van meer dan 100.000 man verzamelden om de confrontatie met de moslims aan te gaan. Het tweede geval was toen de Byzantijnse keizer Hims opnieuw aanviel met de hulp van de mensen van Jazira. In beide gevechten was het alleen de uitstekende strategie van Hazrat Umar die een opkomende storm verpletterde aan de ene kant en een machtige berg afbraak aan de andere kant.
Na het lezen van de details van deze voorvallen wordt de bewering duidelijk dat er in de hele geschiedenis die wij kennen geen veroveraar is geweest die gelijk was aan Hazrat Umar Farouk de Grote, die een personificatie was van zowel een overwinnaar als rechtvaardigheid. Dat wil zeggen dat hij overwinningen behaalde en tevens rechtvaardigheid handhaafde. Met betrekking tot de heilige profeet sallallahu alayhi wasallam, die Hazrat Umar radiyallahu ta'ala anhu tijding gaf over zijn martelaarschap, vertelt Hazrat Abdullah bin Umar radiyallahu ta'ala anhu dat bij een gelegenheid de heilige profeet sallallahu alayhi wasallam Hazrat Umar witte kleren zag dragen. Hij vroeg hem: zijn deze kleren nieuw of zijn ze gewassen? Hazrat Ibn Umar verklaart: ik weet niet meer wat Hazrat Umars antwoord was, maar de heilige profeet sallallahu alayhi wasallam bad voor hem op de volgende manier: draag nieuwe kleren en leef een voorbeeldig leven. Mogen je de dood van een martelaar bereiken. Hazrat Ibn Umar verklaart: ik geloof dat de heilige profeet sallallahu alayhi wasallam ook zei: mogen je genot bereiken in deze wereld en in het hiernamaals. Hazrat Anas bin Malik vertelt dat de heilige profeet sallallahu alayhi wasallam Hazrat Abu Bakr, Hazrat Umar, Hazrat Osman op de berg Uhud klommen en deze begon te beven. Hierop zei de heilige profeet sallallahu alayhi wasallam: O Uhud, sta stil, want er staan een profeet, Siddiq en 2 shahid op. Hazrat Ubay bin Ka'b vertelt dat de heilige profeet sallallahu alayhi wasallam verklaarde: Gabriel heeft mij geïnformeerd dat de hele moslimwereld zal rouwen om de dood van Hazrat Umar. Er is een overlevering van de nobele vrouw van de heilige profeet sallallahu alayhi wasallam, Hazrat Hafsa radiyallahu ta'ala anha, met betrekking tot Hazrat Umars verlangen om het martelaarschap te bereiken. Zij verklaart dat zij haar vader hoorde zeggen: Allahumma rzuqni qatlan fi sabilika wa wafatan fi baladin nabiyyika. O Allah, geef mij de plaats van het martelaarschap op uw pad en laat mij sterven in de stad van de heilige profeet sallallahu alayhi wasallam. Hierop vroeg zij: hoe is dit mogelijk? En Hazrat Umar radiyallahu ta'ala anhu verklaarde: Inna Allaha ya'ti bi amrihi anna sha'a. Voorwaar, Allah de Almachtige schenkt zijn beschikking zoals hij wil. Hazrat Muslim Maud radiyallahu ta'ala anhu heeft het gebed vermeld dat door Hazrat Umar werd gebeden om de rang van het martelaarschap te bereiken. Hij verklaart: hoe sterk was Hazrat Umars band met Allah de Almachtige? De heilige profeet sallallahu alayhi wasallam verklaarde: als er een profeet na mij was, zou het Umar zijn geweest. Na mij betekent hier als er een profeet onmiddellijk na hem zou komen. Dus als Allah de Almachtige in die tijd, vanwege de behoeften van die tijd, iemand wilde verheffen van de rang van shahid tot de verheven rang van profeetschap, dan achtte de heilige profeet sallallahu alayhi wasallam Hazrat Umar dit waardig. Na getuige te zijn geweest van zijn immense opofferingen, erkennen zelfs de grootste tegenstanders van Europa het feit dat men zelden een persoon vindt die zulke opofferingen heeft gebracht en die zo'n onbaatzuchtige geest bezit. En met betrekking tot zijn diensten voor de islam gaan zij zo ver in hun schatting dat zij het succes van de islam geheel aan hem toeschrijven. Dit is dezelfde Umar die smeekte: O Allah, laat mij in Medina sterven als een martelaar. Hazrat Muslim Maud verklaart verder: deze smeekbede kwam voort uit zijn intense liefde, anders was het een zeer gevaarlijk gebed om te doen. Met andere woorden, dit gebed betekende dat er zo'n woeste aanvaller zou zijn, die het hele moslimleger verslaat en uiteindelijk Medina bereikt, en vervolgens Hazrat Umar daar martelt. Allah de Almachtige, die goed op de hoogte is van ieders ware intenties, vervulde deze wens van Hazrat Umar en behoedde Medina ook voor de kwellingen die discreet waren in dit gebed. En het werd uiteindelijk uitgevoerd door een kafir, die hem in Medina martelde. Hoe dan ook, het is duidelijk uit het gebed van Hazrat Umar dat volgens hem het opofferen van iemands leven op de weg van God Almachtig een kenmerk was van hen die zijn nabijheid genieten. Terwijl hij de Ahmadi-leden adviseerde, vervolgde Hazrat Muslim Maud: maar vandaag de dag wordt het beschouwd als een teken van zijn nabijheid, dat iemands leven wordt gered door Allah de Almachtige. Bij een andere gelegenheid, terwijl hij het incident van Hazrat Umars martelaarschap
en zijn gebed noemt, zegt Hazrat Muslim Maud. Met betrekking tot Hazrat Umar staat geschreven dat hij altijd zou bidden dat zijn ondergang plaatsvindt in Madina en in de vorm van martelaarschap. Hoe beangstigend is het concept van de dood. Op het moment van de dood verlaten zelfs iemands naaste familieleden hen. Hazrat Muslim Maud noemde vervolgens een voorval in verband met hoe mensen de dood vrezen. Er wordt gezegd dat eens de dochter van een dame ziek werd en zij zou bidden: O Allah, red mijn dochter en neem in plaats daarvan mijn leven. Zij uitte grote affectie voor haar dochter. Op een nacht gebeurde het dat het touw van de koe van de vrouw losraakte en zij haar kop in een pot stak, waardoor haar kop erin vast kwam te zitten. De koe raakte van streek en begon onbeheerst te lopen met haar kop vast in de pot. Toen zij de koe in deze toestand zag, waarbij zij iets anders in plaats van haar gezicht had, werd de dame bang. Zij dacht dat haar gebed misschien was aanvaard en dat de engel Azrael was gekomen om haar ziel te nemen, en zij riep onmiddellijk uit: O Azrael, ik ben niet degene die ziek is. Zij is ziek en ligt daar ginds. Met andere woorden, zij wees naar haar dochter. Hazrat Muslim Maud schrijft verder: iemands leven is zeer kostbaar en men zou alle mogelijke maatregelen nemen om het te redden. Aan de ene kant was de dame aan het bidden, maar op het moment dat zij voelde dat er een werkelijk gevoel van gevaar was, wees zij onmiddellijk in de richting van haar dochter en vroeg om haar leven te nemen. Hij verklaart verder: een mens neemt alle mogelijke maatregelen om zijn leven veilig te stellen en put zich uit in het uitproberen van allerlei geneeswijzen. Echter, het voorbeeld van de edele metgezellen was zodanig dat zij er zeer naar verlangden om hun eigen leven op te offeren op de weg van God Almachtig. Hazrat Umar zou bidden dat hij de plaats van martelaarschap in Medina zou bereiken. Hazrat Muslim Maud vervolgt: ik vraag me vaak af hoe gevaarlijk dit gebed was, want wat het betekende, met andere woorden, was dat de vijand de controle over Medina overneemt en Hazrat Umar martelt in de straten van Medina. Echter, Allah de Almachtige aanvaarde zijn gebed op zo'n manier dat hij werd gemarteld door een persoon in Medina die beweerde een moslim te zijn. Over het algemeen wordt gesteld dat de persoon die Hazrat Umar martelde een niet-moslim was, maar er zijn ook enkele overleveringen die stellen dat hij misschien beweerde een moslim te zijn. Hoe dan ook, de meerderheid is van mening dat hij een niet-moslim was. In één passage verklaarde Hazrat Muslim Maud dat hij een niet-moslim was, maar in een andere passage vermeldde hij dat deze persoon beweerde een moslim te zijn. Hij was er dus niet helemaal zeker van of hij een moslim was of niet. Hazrat Muslim Maud schrijft verder: volgens sommigen was hij geen moslim. In ieder geval was hij een slaaf door wie Allah de Almachtige aan Hazrat Umar het martelaarschap schonk. Wanneer een persoon zelf naar iets verlangt, dan kan het niet beschouwd worden als een kwelling voor hem. Hazrat Muslim Maud vermeldde dit in een van zijn preken. Verder, wat was de toestand van de metgezellen na het martelaarschap van Hazrat Umar? Hazrat Abu Burda verhaalt van zijn vader dat Hazrat Auf bin Malik een droom zag, waarin mensen verzameld waren in een open vlakte. En er was één persoon onder hen die 3 handbreedten boven de rest uitstak. Hij vroeg wie deze persoon was en hem werd verteld dat hij Umar bin al-Khattab was. Daarop vroeg hij waarom deze persoon was verheven boven de rest en hem werd meegedeeld dat de reden hiervoor was dat hij 3 kwaliteiten bezat. Hij vreest het verwijt van niemand in zaken betreffende Allah de Almachtige. Hij zou het martelaarschap bereiken op de weg van Allah de Almachtige en hij zou tot een khalifa gemaakt worden. Toen Hazrat Auf dit hoorde, ging hij naar Hazrat Abu Bakr om zijn droom te vertellen, die op dat moment de khalifa was, en bracht hem op de hoogte van zijn droom. Hazrat Abu Bakr riep Hazrat Umar en gaf hem de blijde tijding en vertelde toen Hazrat Auf zijn droom te vertellen. De verteller verklaart dat toen hij zei dat hij de khalifa zou worden, Hazrat Umar hem afwees omdat Hazrat Abu Bakr nog in leven was. Later, toen Hazrat Umar de khalifa werd, reisde hij naar Syrië en tijdens het houden van een preek keek hij naar Hazrat Auf en riep hem om naar de preekstoel te komen.
Hazrat Umar vroeg hem om toen zijn droom te vertellen. Hazrat Auf vertelde om zijn droom en daarna zei Hazrat Umar: wat betreft die mensen die niet bang zijn voor het verwijt van een schuldige. Ik hoop dat Allah de Almachtige mij in staat zal stellen om een van die mensen te worden. Wat betreft het feit dat ik de Khalifa zal worden. Ik ben reeds tot Khalifa benoemd en ik bid nu dat Allah de Almachtige mij hulp mogen verlenen om de verantwoordelijkheid die mij is toevertrouwd te vervullen. En wat betreft mijn martelaarschap, hoe kan ik martelaar worden als ik in het Arabische land woon en niet vecht tegen de omringende volkeren? Hij verklaarde toen: maar als Allah het wil, dan zal hij de middelen voor mijn martelaarschap bewerkstelligen. Hoewel het niet mogelijk was in het licht van de duidelijke omstandigheden. Maar als Allah het wilde, dan zou hij het op de een of andere manier mogelijk maken. Overgeleverd van Hazrat Anas bin Malik is dat Hazrat Abu Musa Ash'ari vertelde dat hij een droom zag waarin hij op verschillende wegen reisde, maar zij verdwenen allen op één na. Daarom ging hij op die bepaalde route en bereikte uiteindelijk een berg en zag dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam op de berg stond en Hazrat Abu Bakr stond naast hem. De heilige profeet gaf hem de aanwijzing om bij hem te komen. Hierop riep Hazrat Abu Musa Ash'ari in zijn hart uit: voorwaar, aan Allah behoren wij toe en tot hem zullen wij terugkeren. Bij God, de leider der gelovigen, is heen gegaan. Hazrat Anas verhaalt dat hij aan Hazrat Abu Musa Ash'ari vroeg of hij Hazrat Umar zou informeren over deze droom. En hij antwoordde dat hij het nieuws van zijn overlijden niet aan hem bekend wilde maken. Said bin Abu Hilal verhaalt dat Hazrat Umar bin Khattab de mensen toesprak op een vrijdag. Hij prees Allah de Almachtige, wat hij zeker waardig is, en verklaarde toen: o gij mensen, ik heb een droom gezien waarin ik voel dat de tijd van mijn overlijden nabij is. Ik zag een rode haan die mij 2 maal beet. Ik vertelde deze droom aan Asma bin Umais en zij interpreteerde dit om te betekenen dat iemand van onder de niet-Arabieren mij zal doden. Er zijn verschillende meningen over het martelaarschap van Hazrat Umar. Op welke dag hij gemarteld werd en wanneer hij werd begraven. Volgens het Tabaqat al-Kubra werd Hazrat Umar aangevallen op een woensdag en overleed hij op donderdag. Hazrat Umar werd aangevallen en gewond op 26 Zulhijjah in 23 Hijri. En hij werd begraven in de ochtend op de eerste van Muharram, 24 Hijri. Osman Akhnas verklaart dat Hazrat Umar overleed op woensdag 26 Zulhijjah. Volgens Abu Mashar werd Hazrat Umar gemarteld op 27 Zulhijjah. In aanvulling op Tariq al-Tabari en Tariq ibn al-Athir stelt de meerderheid van de historici dat Hazrat Umar gewond raakte op 26 Zulhijjah in 23 Hijri en hij overleed op de eerste van Muharram en werd op dezelfde dag begraven. Het gedetailleerde verslag van Hazrat Umars martelaarschap is in Sahih Bukhari als volgt vermeld. Amr bin Maimun vertelt dat hij Hazrat Umar in Medina zag, een paar dagen voordat hij werd aangevallen. Hazrat Umar ging naar Huzaifa bin Yaman en Usman bin Hunayf en informeerde wat zij hadden gedaan met betrekking tot de belasting van het land in Irak, aangezien dit een verantwoordelijkheid was die aan hem was toevertrouwd door de Khalifa. Hij vroeg ook of zij van mening waren dat zij een belasting op het land hadden geheven die boven de middelen van het volk lag. Beiden verklaarden dat zij een belasting hadden vastgesteld die in overeenstemming was met hun middelen. Met andere woorden, er was genoeg potentieel in het land om een bepaalde hoeveelheid oogst voor te brengen en dat zij de belasting niet te hoog hadden vastgesteld. Hazrat Umar zei: kijk of je er geen belasting op hebt gezet die het niet kan dragen. De verteller zegt dat beiden antwoorden nee. Hazrat Umar zei toen: als Allah mij in goede gezondheid houdt, zou ik zeker naar de weduwen van Irak gaan en hen achterlaten in een staat waarin zij na mij niemand meer nodig zouden hebben. De verteller zegt dat er nog geen 4 nachten voorbij waren gegaan na dit gesprek, toen Hazrat Umar gewond raakte. De verteller zegt ook dat op de dag dat hij gewond raakte, ik daar stond en alleen Hazrat Abdullah bin Abbas was tussen mij en hem. Hij had de gewoonte om bij het passeren tussen 2 rijen tegen de mensen te zeggen dat zij de rijen recht moesten zetten en als er geen tussenruimte meer was, stapte hij naar voren en reciteerde Allahu Akbar. Soms reciteerde hij Surah Yusuf of Surah Nahl of een soortgelijk hoofdstuk in de eerste rakka van het Fajr-gebed, zodat de mensen zich konden verzamelen.
Hij had nog maar net Allahu Akbar gereciteerd toen ik hem hoorde zeggen: ik ben gedood, of ik ben gebeten door een hond. Toen de niet-Arabische aanvaller hem had aangevallen, pakte hij zijn mes en vluchtte. Hij ging door met het verwonden van iedereen die hij links en rechts van hem passeerde. Dat wil zeggen, uit angst om gepakt te worden, verwondde hij allen die hem met zijn mes probeerden te grijpen. Zozeer zelfs dat hij 13 mensen verwondde, van wie er 7 stierven. Toen een van de moslims hiervan getuige was, gebruikte hij zijn mantel. In Sahih Bukhari is het woord burnus gebruikt, dat verwijst naar een doek die een kap heeft die het hoofd bedekt. Dat wil zeggen een lange mantel met een soort hoed eraan. Het verwijst ook naar een hoge hoed. Niettemin wierp hij zijn mantel toe. Toen hij er zeker van was dat hij gepakt was, sneed hij zijn eigen nek door. Hazrat Umar nam de hand van Hazrat Abdurrahman bin Auf en leidde hem naar voren. De verteller zegt: degenen die dicht bij Hazrat Umar waren ook getuigen van wat ik meemaakte. Maar degenen aan de zijkanten van de moskee wisten alleen dat zij de stem van Hazrat Umar niet meer hoorden. Dus reciteerden zij Subhanallah, Subhanallah. Hazrat Abdurrahman bin Auf leidde de mensen daarom in een kort gebed. Toen Hazrat Abdurrahman bin Auf klaar was met het gebed, vroeg Hazrat Umar aan Hazrat Ibn Abbas om te gaan kijken wie hem had aangevallen. Hazrat Ibn Abbas cirkelde een tijdje rond en kwam toen terug en zei dat het de slaaf van Mughira was. Hazrat Umar vroeg: degene die een timmerman is? Hazrat Ibn Abbas antwoordde bevestigend, waarop Hazrat Umar verklaarde: moge Allah hem vernietigen. Ik had besloten om hem een goede behandeling te geven. Ik dank Allah dat ik niet ben gestorven aan de hand van iemand die beweert moslim te zijn. Het is ook hier duidelijk dat de man geen moslim was. O Ibn Abbas, jij en je vader genoten ervan evenveel niet-Arabische slaven in Medina te hebben. En Hazrat Abbas had de meeste slaven. Hazrat Ibn Abbas antwoordde: kunnen wij ze allemaal kwijtraken? Dat wil zeggen, als u dat wenst, kunnen wij alle niet-Arabische slaven in Medina doden. Hazrat Umar antwoordde: dat is niet juist. Vooral omdat zij jullie taal spreken, in de richting van jullie qibla kijken om te bidden, en zij dezelfde bedevaart maken als jullie. Er waren veel slaven die ook de islam hadden aanvaard. Wij pakten toen Hazrat Umar op en brachten hem terug naar huis. Wij gingen ook zijn huis binnen met hem. Het voelde alsof een dergelijke beproeving de moslims niet eerder had overkomen. Sommigen zeiden dat er niets zou gebeuren, terwijl anderen zeiden dat zij vreesden dat hij zou overlijden. Uiteindelijk werd hem nabiz gebracht, waarvan hij dronk, maar het stroomde uit zijn maag. Daarna werd hem melk gebracht die hij dronk, maar ook die vloeide uit zijn wond. De mensen beseften toen dat zijn ondergang nabij was. Amr bin Maimun verklaart: wij gingen toen naar hem toe en anderen kwamen ook en begonnen hem te prijzen. Een jonge man kwam en zei: o leider der gelovigen, wees verheugd over de verheugende tijding van Allah die jij hebt ontvangen, omdat je een metgezel van de heilige profeet was en omdat je de islam aanvaarde in het begin, zoals jij heel goed weet. Daarna werd je tot khalifa gekozen en deed je recht. En daarna bereikte je het martelaarschap. Hazrat Umar antwoordde: ik hoop dat deze in evenwicht blijven, waarbij niets tegen mij wordt gehouden en niets in mijn voordeel. Toen hij op het punt stond zich om te draaien om te vertrekken, raakte zijn onderkleed de grond. Hazrat Umar vroeg om de jongeman naar hem toe te brengen en zei: mijn neef, houd je kleed omhoog, dan zal het langer meegaan en niet scheuren van het slepen over de grond. Maar deze handeling is dichter bij gerechtheid in de ogen van jouw Heer. In die tijd zouden de mensen ook onnodig hun trots tonen door lange kleren te dragen, en het was een teken van hun rijkdom. Dus dit is waarom Hazrat Umar zei dat hij geen trots moet ontwikkelen, en het is dichter bij de rechtvaardigheid op deze manier. Hij vroeg toen aan Abdullah bin Umar: hoeveel schuld heb ik? Hij berekende het en ontdekte dat het ongeveer 86.000 dirhams waren. Hazrat Umar zei: als mijn familiebezit het kan afbetalen, betaal er dan van. Maar zo niet, dan moet je het vragen aan Banu Adi bin Qab. Als hun bezittingen het ook niet kunnen betalen, dan moet je het vragen aan de Quraysh, maar je mag niemand anders benaderen.
Jij moet deze schuld in mijn naam aflossen. Ga naar Hazrat Aisha en zeg haar dat Umar zijn vredesgroeten overbrengt. Zeg niet dat ik de leider der gelovigen ben, want vandaag ben ik niet de leider der gelovigen. Vertel haar dus dat Umar bin Khattab toestemming vraagt om begraven te worden naast zijn 2 metgezellen. Het is vermeld in Umdatul Qari, het commentaar van Sahih al-Bukhari, dat Hazrat Umar dit zei toen hij zeker was van zijn naderend verscheiden. En er was een aanwijzing hierin voor Hazrat Aisha dat zij niet moest vrezen van de titel leider der gelovigen. Dus bracht Hazrat Abdullah zijn groeten over en vroeg toestemming om binnen te komen. Hij ging toen het huis binnen en zag dat Hazrat Aisha zat te wenen. Hazrat Abdullah zei: Umar bin Khattab brengt u zijn vredesgroeten over en vraagt u toestemming om hem te begraven aan de zijde van zijn 2 metgezellen. Hazrat Aisha antwoordde: ik had deze ruimte voor mijzelf gereserveerd, maar vandaag zal ik hem voorrang geven boven mijzelf. Toen Hazrat Abdullah terugkeerde, werd Hazrat Umar verteld dat Hazrat Abdullah was gearriveerd. Hij vroeg daarom om opgetild te worden en een persoon ondersteunde hem omhoog. Hazrat Umar vroeg: wat voor nieuws breng je mee? Hazrat Abdullah antwoordde: o leider der gelovigen, het is dat wat u verlangde. Hazrat Aisha heeft toestemming gegeven. Hazrat Umar zei: alle lof behoort aan Allah. Niets verontrustte mij meer dan dit. Wanneer ik sterf, draag mij daar dan heen. Breng dan mijn groeten over en zeg dat Umar bin Khattab om toestemming vraagt. Als zij toestemming geeft, moet jij de kamer binnengaan om mij te begraven. Maar als zij mij afwijst, breng mij dan naar de begraafplaats van de moslims. Hazrat al-Mu'minin Hafsa kwam toen samen met andere vrouwen. Wij gingen weg toen wij hen zagen. Zij gingen binnen en weenden daar enige tijd. Toen enkele mannen hadden gevraagd om de kamer binnen te gaan en binnenkwamen, gingen de vrouwen naar de andere kant en wij konden hen van binnen horen huilen. Het volk zei: o leider der gelovigen, benoem een opvolger na u als deel van uw testament. Hazrat Umar zei: ik vind niemand geschikter voor de post van Khilafat dan de volgende personen met wie de heilige profeet tevreden was geweest voordat hij overleed. Toen noemde Hazrat Umar de namen van Hazrat Ali, Hazrat Osman, Hazrat Zubair, Hazrat Talha, Hazrat Saad en Hazrat Abdurrahman bin Auf en zei: Abdullah bin Umar zal een getuige voor jullie zijn, maar hij zal geen recht hebben op de post van Khilafat. Hazrat Umar zei toen: als Khilafat wordt toegekend aan Saad, dan zal hij Khalifa zijn. Anders moet degene die de Khalifa wordt bijstand blijven vragen aan Saad, want ik heb hem niet uit zijn ambt gezet vanwege enige onbekwaamheid of oneerlijkheid van zijn kant. Hazrat Umar voegde eraan toe: ik beveel in de eerste plaats aan dat mijn opvolger zorg draagt voor de Muhajirin om hun rechten te kennen en om hun eer te beschermen. Ik dring er ook op aan om vriendelijkheid te tonen aan de Ansar, want zij stonden het geloof toe om hun huizen in Medina binnen te treden, zelfs voor de komst van de Muhajirin. Ik beveel hem aan de goede daden van onder hen te aanvaarden, en wie onder hen in gebrekte is gebleven, moet hij vergeven. Ik beveel hem aan goed te doen aan alle mensen van de steden, door zij de beschermers van de islam zijn en de bron van rijkdom en een middel om de vijand te dwarsbomen. Ik beveel ook aan dat niets van hen wordt genomen, behalve van hun overschot met hun toestemming. Ik beveel ook aan dat hij, dat wil zeggen de volgende khalifa, goed doet aan de Arabische Bedouinen, aangezien zij de inboorlingen van Arabië zijn en zij de kern van de aanhang van de islam vormen. Hij zou van hun bezittingen datgene moeten nemen wat zij niet nodig hebben en het onder hun behoeftigen verdelen. Ik beveel hem ook aan wat betreft de mensen die onder de bescherming van Allah en zijn boodschapper staan, om de verbonden die met hen zijn aangegaan na te komen en hen te verdedigen en hen niet te overbelasten met wat boven hun vermogen is. Toen hij overleed, namen wij hem mee en gingen te voet op weg. Hazrat Abdullah bin Umar begroette Hazrat Aisha en zei dat Umar bin Khattab toestemming vraagt om binnen te komen. Hazrat Aisha zei dat hij binnengebracht moest worden. En zo werd hij binnengebracht en naast zijn 2 vrienden gelegd. Na zijn begrafenis kwamen de mannen die door Hazrat Umar waren aangewezen bijeen voor de verkiezing van de volgende khalifa. En zo begon dat proces. Deze verslagen zijn nog gaande en ik zal hier in de toekomst verder over spreken. De jaarlijkse conventie van Duitsland begint vandaag. Mogen Allah de Almachtige het gezegend maken. Mogen zoveel mogelijke Duitse Ahmadis er profijt van hebben. De conventie zal 2 dagen duren.
Als God het wil, zal ik morgen een toespraak houden op de slotzitting. Die zal worden uitgezonden op MTA om ongeveer 15:30 volgens de tijd hier. De rest van de Jalsa in Duitsland zal vanaf vandaag live gestreamd worden, zodat de Duitsers het kunnen volgen. Als zodanig zouden zij er maximaal van moeten profiteren. Na de gebeden zal ik 2 begrafenisgebeden bij verstek verrichten, die ik nu zal noemen. De eerste begrafenis is die van Kamaruddin Sahib, een missionaris uit Indonesië, die onlangs op 65-jarige leeftijd is overleden. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Hij aanvaardde Ahmadiyyat in 1972 toen hij 15 jaar oud was. Na zijn lagere school wijdde hij zich aan de dienst van de gemeenschap. Daarna ging hij naar Pakistan om zijn religieuze opleiding te volgen. Op 30 juni 1986 behaalde hij zijn shahid-graad en in juli 1986 werd hij benoemd tot missionaris. Hij reciteerde de Heilige Koran met een mooie en melodieuze stem. Hij was een oprechte en gepassioneerde dienaar van de gemeenschap. Zijn diensttijd besloeg ongeveer 35 jaar. Zijn vrouw zegt: hij placht mij te zeggen dat ik niet alleen de vrouw van een missionaris ben, maar dat ik in de voorste gelederen van de dienst aan de gemeenschap moet staan. Met betrekking tot zijn gehoorzaamheid en liefde voor Khilafat schrijft ze: zijn gehoorzaamheid en liefde voor Khilafat waren uitzonderlijk. Hij behandelde jong en oud met respect. Wanneer hij met een andere Ahmadi sprak, beval hij altijd liefde en loyaliteit voor de gemeenschap aan en moedigde anderen aan om de gemeenschap zoveel mogelijk te dienen. Wanneer hij een niet-Ahmadi ontmoette, zorgde hij ervoor de boodschap aan hen uit te dragen en sprak hij met grote liefde en vanuit zijn hart tot hen, wat anderen gelukkig zou maken. Tijdens zijn ziekte stond hij 1,5 uur voor Fajr op en verrichtte hij tahajjud en reciteerde hij de Heilige Koran. Hij liep ook naar de moskee zolang als hij kon. Zijn zoon Umar Farooq Sahib, die missionaris en professor is aan Jamia Ahmadiyya Indonesië, zegt zowel thuis als buiten: soms liep hij en reciteerde prachtig een deel van de Heilige Koran. Hij vertaalde en reviseerde ook vertalingen van de boeken van de beloofde Messias. Vooral tijdens dit vertaalwerk reciteerde hij vaak de Qasida. Telkens wanneer hij incidenten uit het leven van de heilige profeet vertelde, sprongen zijn ogen over van tranen. Hij zegt verder: hij vertelde me vaak over beproevingen, ontberingen en opofferingen van andere Ahmadis en vertelde ook over zijn eigen ontberingen. Zijn jongere zoon Zafrullah Khan zegt: hij was een zachtmoedig en dapper persoon. Hij leidde een leven van eenvoud en bleef tevreden met wat hij had. Moge Allah de Almachtige hem zijn vergeving en barmhartigheid schenken en zijn rang verheffen. De volgende begrafenis is die van Sabiha Harun Sahiba, echtgenote van Sultan Harun Khan Sahib. Zij overleed onlangs op 73-jarige leeftijd. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Sabiha Harun Sahiba's familie werd geïntroduceerd tot Ahmadiyyat door de aanvaarding van haar vader, die bayat deed door de handen van Hazrat Muslim Maud anhu, op de leeftijd van 18 jaar na het doen van zijn eigen onderzoek. Daarna aanvaardde haar grootvader van vaderskant Ahmadiyyat na zijn zoon. Allah de Almachtige schonk haar 3 zonen en 3 dochters. Een van haar zonen is de schoonzoon van de 4e kalif, rahimullah ta'ala. Haar oudste zoon, Sultan Muhammad Khan, zegt: de oudste zoon van mijn moeder overleed tragisch toen hij 2 jaar oud was. Bij de begrafenis zei de 3e kalif dat Allah de Almachtige haar een zoon in zijn plaats zou schenken, die mooi zou zijn en een lang leven zou leiden. Hij zei ook tegen haar echtgenoot Malik Sultan dat hij hun zoon een jonge man kon zien worden die schouder aan schouder met hem zou staan. Vervolgens zegt haar zoon Sultan Ahmed Khan:
Vanaf mijn kindertijd tot nu toe heb ik het geluk gehad om veel tijd met mijn moeder door te brengen. Ze was zeer liefdevol en vergevingsgezind tegenover fouten. Ze sprak nooit achter iemands rug om. Haar dochter Mahmouda Sultana zegt: Mijn moeder was vroom en had een rustige inborst. Ze bezat vele grote kwaliteiten. Ze hield echt van de gemeenschap en had een hoog niveau van liefde en gehoorzaamheid voor Khilafat. En ze zou hetzelfde adviseren aan anderen. Zij bezat een goede moraal en zorgde voor haar familieleden. Haar gastvrijheid was vermaard in haar familie. Zij kwetste nooit iemands gevoelens. Zij had een sterke afkeer van kwaadsprekerij en raadde ons altijd aan om ons daarvan te onthouden. Als er ooit een bijeenkomst was waar mensen aan het roddelen waren, verliet zij die bijeenkomst en haar ongenoegen zou uit haar uitdrukking blijken. Ze was altijd vergevingsgezind. Ze zegt, ze heeft zelfs nooit gebeden tegen de persoon die mijn vader dodelijk heeft aangevallen en zou altijd zeggen dat ze bad voor Allah om hem te leiden. Ze had een speciale plaats in haar hart voor de zieken die verarmd waren en zou hen op een zeer discrete manier helpen. Haar andere dochter Wajiha Saiba zegt, zij was rustig van aard en gaf veel aalmoezen. Zij gaf aalmoezen op een discrete manier en hield er niet van om er iets over te zeggen. Moge Allah de Almachtige haar schenken met vergeving en barmhartigheid en haar kinderen in staat stellen haar deugdzame kwaliteiten voor te zetten. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر